We zijn nog steeds op Camperpark Nuwerstee in Borger. Prachtig mooi plakje. En winnaar in 2016 west. Dan denk ik van, hoe lange tocht hebben we? 50. Nou, dat wordt dus 78. En aan het einde van de rit dan zullen we hem vertellen wat het worden is. Nou, later. Ja, uw hobby hadden we met de camper voor binnen. Fietsen. Dus dat doen we hier ook. Trot Hunebedgebied. Hij heeft nou de vorige deel net zien van dit camperavontuur. Zullen ze dan even weer waarom? Dan best helemaal op hechten. Ik zet even een linkje hierboven. In de vorige vlog stutsen we hier even aan. Bij dit plakje, Poolshoogte. Je bent wel eens vaker geweest. En er zit een hele mooie uitkijktoer. Dus daar maak ik natuurlijk even mee op. Nou, wish me luck. Ik ben maar echt trappen in. En de laatste. Nou, dat ga ik helpen. En ik ben ook weer beneden gaan. Nou, we fietsen weer erop. En zo komen we weer op ons camperplakje. En er is een wonder gebeurd. 50 kilometer. Op een kap en neer om het daar. Netjes. Dit gebeurt ons nooit. En dus vreeg je dit om een compliment. Oh ja, complimenten. Dank je. En daarom vreeg je maar. Dat is toch erg. Hey, leuk dat je hem bezocht. Houd je hem vast, want dan gaan we weer op pad. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We halen alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. Het is snijn. Moederdag. Prachtig mooi waar. Maar natuurlijk ook nog wat gebeuren. Dus de je klooienbak maar even leeg. Nou, er staan al een paar mensen in de regen. Dus nog even wachten. Deze herken je misschien nog wel van Noorwegen. Hè? Die wie toen steken. Ja, nou, dit wie het dus. De nieuwe staat al op tafel, maar die oude, ja, dat ziet dus een heel gat in. Dit zit dus het gat. Ja, gewoon finale restaurant. Hey, lijkt het dat Jim nou leuk om dit filmpje weer om te zien? Zie je dan even op de playlist en dan Noorwegen. Nou, we gaan weer om naar Borger. Dit is het zorggedeelte wat erop zit. Hartstikke cool iets erbij. Even zien waar het plak is. Hè. Wat de zin is, kind is het altijd mooi. Hè. Nou, dit is natuurlijk een heel leuk plakje. Dus je gaat alleen nog maar de laatste boodschap in die. Dus hier ik samen eens gaan. Ik ben een heel soort mensen dat als je maar mofjes en dat soort dingen, ga ik in het begin ook goed in. Maar ja, ik denk, was ik niet dit, was ik mijn hand. En dan smeer ik me goed. Dus later.
regering zet voor jou nog even een fietstocht uit. Nou, ik doe de laatste afwas nemen en dan kunnen we na de tijd weer op paard. Klaar is klaar. Dit is natuurlijk een prachtig camperplakje, maar ze hebben hier ook zo'n draaiplateau. Dan is natuurlijk de bedoeling dat je hier op steen gaat. En dat dan het hele spultje met de cinema draait. Dat is wat. Hoe mooi word je ervan, hè? Nou, ondertussen is het 20 voor Alden. En dat betekent dat we, ja, ze nou dan wel, of tenminste nou staan er gewoon wel opruimen moeten. Dus als je naar de politie klaar is, dan gaan we aan die kant uit. Ja, ze is klaar met lijn, dus dan kan je het spul opruimen. We parkeren ons knaus in het bos en van hieruit beginnen we ons fietstocht. Maar het centje is verriedelijk, dus eerst insmarren. Hier zijn we bij Zwemplas het Nije Hemelrijk. Een heerlijk plakje om te zwemmen met de boartsen in het zon. Deze zwemplas leidt eigenlijk voortdurend naar Zwemplas het Gaasterveld. Het Nije Hemelrijk is eigenlijk het perfecte plakje om in december een handdoekje deel te lezen en te genieten van de scène. Het wetter is er ondiep, dus heel leuk voor bijen. Uw zwemkleding lezen helaas nog thuis. Dus we pakken de fiets weer en gaan weer verder. Ja, het is snijn en we zijn in Amen. Een liets plakje in de gemeente A en Hunse. We steken hier even om bij Café de Amer. Ja, Café de Amer is een begrip in het noorden. En het is een van de bekendste liedse podia van Nederland. Je sjust die dagen uit, want je gaat zantig hier weer om in de tijd. De prachtige tafelkleden op de houten tafels. De verloers gedienden. De ouderwetse bloempotjes in de vensterbank. En al deze foto's. Ja, ze zijn getuigen van voorbije dagen. Eigenlijk het perfecte plakje om te onthaasten met een bakje koffie en in uw geval een biertje. Doe wij er wien, biedt er een optreden van mooi werk. Zorg voor het hele programma maar eens op cafedeamer.nl/programma. Daar vindt het programma van dit jaar en al een deel van volgend jaar zelfs. We hebben een drankje gewoon en wat eten en rieders voor normale prijzen. Heerlijk.
Die maakt je op tijd bij, want een mooi wark treedt je erop. Dat is een drukte van je welste. En omdat ik er net een meideman wil, zei dit dat ik een oud man ben. Nou. Gierende bandjes. En door. Het is moederdag vanzelf, dus een cadeautje gekocht. Nou, we hopen dat het heel bloot tijdens het fietsen. We zullen het mij meidje. Weer een foto van ja. De grote grententuin in de fietstas. Maar van mij had de bloemen doorleefd. Ja. Ja, nou ja. Ik wil vergeten dat die bloemen natuurlijk in de fietstas zit. Dus ik weer wat vroeger afstapt, maar goed. Hij doet het nog. Nou, fietsjes achterop en dan kunnen we naar Nijtjerk. Nou, terwijl dat ik de fietsen erop zet, ga je mooi even een tijd om even een toempje te gaan. Als je hem dat wil, hè, tenminste. En we even naar beneden. En als nou dat beltje jongens zegt, dan krijg je de volgende keer even een seintje dat er weer een nieuwe vlog online is. En waar weet, zullen we dan de volgende keer weer, als wij weer op paard zijn. Zu Hause. Nou, 4 uur. Mooie tijd. Dus spul er even uit. En dan kunnen we even om een biertje naar Boord en Joken. 23 graden. Prachtig weekend gewoon. Dus tot de volgende keer. Ik hoop dat je hem genoten hebt van deze vlog. En we zullen de volgende keer zo hebben, want dan ben we weer op pad. We gaan op paard, meisjes knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en die fiets je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op paard, meisjes knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de I'm out of here.